Oké. Sinds je hebben een try-out en een première al achter de rug. Ja. Tevreden? Ja, absoluut. Ja. Ja. Wij kennen er aan tevreden mee. Ja, oké. Joen heeft een speciale nachtvaststelling. Is dat een speciale reden? Nou, dat is eigenlijk toen wij Size Elite die begon binnen met die hyperlofspullen, toen hebben wij G-Square Superstar spelen. Ja. En wij dachten, ja, als je in deze tijd, nou wat is die jouw jongen hoe het begint, dan zit de hele eerste helft vol in het lucht. Ja. En die luchteffecten zijn juist zo mooi. Ja. Kerst in de hyperloft, kerst die BM een prachtig uitlachtje en wij hebben ook echt de crossbaan deadline voor de crossers. Dus ja, dat is prachtig als dat in het donker kan. Ja. Maar alle luchteffecten erbij. Dus Precies. Ja. Want het steekt iets betters. Ja. Liggen ze de film van Paul Verhoeven, dus Ja. jongetje Ja. Het gaat dus om hetzelfde verhaal. Het gaat in Gruttelijn om hetzelfde verhaal. Ja. Ja, hetzelfde thema's, seksuele geaardheid, ziektocht naar hun eigen identiteit, uitzetters in hun ouders. Ja. En vooral de crossmotors. Ja. En de vrouw. En de vrouw, ja. Oh ja, de vrouw. Met de vier. Ja. Dan is die van de crossers die achter de vrouw die horen. Ja, ik ben er gek op. Oké. Maar dan mag ik dus echt op een crossmotor rijden, of niet? Ja, en wij hier eerst nog nooit op een motor zitten. Nee, is het echt zo? Nee. En er waren spoedcursus gewoon. Ja. En dat ging best. Nou, ik ben van mij hier die de boel vernield heeft, maar hij had al 3 motors. Ja, ik had 3 grote koplijn, maar alles gaat verder naar goed. Oké. Ja, het wordt steeds mooier en we rijden ook steeds verder. Dus, ja, en dan, dat had ik gewoon gevaar, want die game wordt steeds harder, maar ja. Ja. Maar dat is net gevaarlijk voor het publiek, hoop ik. Nee, absoluut niet. Het steek over jongeleur en tenminste de film die jongeleur en aan Tackles Dream. Maar de vrouw leidt er today in heel oors bij als in 80 voor zelfs. Heb je het naar deze tijd al lutsen? Nee, het speelt nog steeds zo in de jaren 80. En, maar er zit een stuk wel bouwgeholpen nog met het stuk skreun vanuit de film. Maar er zitten wel een raakvlak mij van deze tijd. Ja. Het is wel herkenbaar. Ja. Maar de jeugd van deze tijd is al een keer mobiele telefoontjes en maar dat zit er dus net in. Nee. Je hoort het wel, zeg maar in de tijd waarin het zet is. Ja, nou ja, dezelfde problemen met vrouwen en dat soort dingen, dat zit er natuurlijk al nog in. Dus, Ja. En ik het zei altijd een mooie famke in de snackbar. Ja, die zit hierachter. Oh ja, die kent wel. Ja, die krijgt dus wel de snacktent in. Dat is geen probleem. Ja. Hey, hoe vaak speel je me nog? Het heeft nou de première. Ja, wij spelen jong nog. Ja. Nachtvoorstelling en dan was die 1 juni en Vreed 3 juni. Waasje vrijdag. Ja. De binnenkaarten te krijgen? Ja, er zijn nog kaarten voor jong nog een stuk of 20. En voor de Waasje en de Vreed, daar kennen we wel bij. Oké. Dus, Spetters. We hebben het holden trouwens. Op de Breewij, op het evenemententerrein. Nou, ik krijg ervoor eigenlijk, want het parkeerplak nou confiskeerd. Ja. En daar hebben we, vlak voor het bos, hebben we een mooie crossbaan aan. Oké. Dat is een prachtig plaatsje. Ja. Ik ben heel benieuwd. Tegen dank voor je komst hierheen. Wij kennen de meeste kaarten krijgen. Hoe kan het Dat kan op www.iepenloft.frl. www.iepenloft.frl. Ja, en meestal kan ik nog naar Omroep Friesland site, want daar heb ik nog een weggeefactie. En dan kan meestal dat is ik zo. Daar zoek ik nog. Daar zoek nog plakwakken en krijg ik wel vrijkant van. Ja, dus meestal met een goed aan je werm, zij juist naar Spetters moeten. Ja. En dan kerst de waas die 1 juni bij waren. Ja, dat is. Dan mag je even naar de Facebook zitten van Omroep Friesland en dan wist het hem al. Ik weet net hoe dat soort dingen werken, maar dat weten ze in de studio wel. Ja. Dus ga even naar de Facebook zitten van Omroep Friesland. Ja, dat komt best goed. Ja, maar je verkozen op plakkaten voor Spetters, Nijwijk onderhouden in de team. Maar ik Joen dus en Nijwijk vrijdag. Ja. Björn en Tim, tegen dank, soort succes. Dankjewel. Dan moeten we even een soort